Nou, ik heb net gecontroleerd dat in de vorige uitzendingen dat de tekst niet helemaal goed te lezen was. En nu wel. Nu is het licht beter. Een beetje, wij zijn nog een beetje out of. Dan moet je dan corrigeren. Om mij een beetje zo houden. Het gaat om liefde allemaal, hè? Dat is het allerbelangrijkste. De dood niet. De vader, door wroeging gepijnigd, was na het ongeluk nog zwaarder gaan drinken. En toen Lindert 5 jaar lang als een durend, kreunend en dreinend verwijt in de bedzee en op zijn 2 bijeengeschoven stoelen had liggen lijden, had de veldwachter op een koude winteravond van der Meulen dood in de sneeuw gevonden tegen de dijk buiten het dorp, in de jenever gestikt, waar de vlotte en algemeen aanvaarde diagnose luidde. Naar. Niet waar, maar naar. De weduwe bleef achter met 2 zoontjes en een dochtertje van 18 maanden met een enorm waterhoofd en een volkomen imbeciel. Het zat kwijlend en bewegingsloos voor zich uit te staren met grote glazige ogen, brak soms in onbegrijpelijke woede en dierlijk geschreeuw uit, een monster griezelig om aan te zien. Gelukkig haalde onze lieve Heer het in zijn barmhartigheid naar zijn hemel. Toen was Lindert 6 en zijn broer Theo 8 jaar. En de moeder werkte zich krom en ziek om de kost te verdienen voor zich en de kinderen en haar huisje aan kant te houden. Alleen in de ergste winters was ze genoodzaakt naar meneer Pastoor te gaan en een beetje steun te vragen. Dat was telkens weer een zware gang voor Annemie van der Meulen, die een propere en struise vrouw was en naar het gevoelen van buren en dorpsgenoten het hart wel een beetje erg hoog droeg voor een arme weduwvrouw. Zij had nooit. Een tweede huwelijk aangewild. Al had ze een paar maal aanzoek gehad van iemand die de nog mooie, mollige weduwe wel hebben wou en bij haar huisje en knap onderhouden boeltje dat weerbarstige jonge. Dat wel barstige manke jong op de koop toenemen. Maar Annemie had ruim haar bekomst van de mannen. Zij was diep verbitterd tegen dat rauwe, zelfzuchtige, onverantwoordelijke geslacht en verachtte de manskerels grondig. Nooit zou ze weer zo'n luidruchtige, wellustige onruststoker in huis willen hebben, al waren ze voor veel dingen... wel vaak gemakkelijk. En als soms in zwoele voorjaarsnachten haar hete bloed zong, haar welig vlees verlangde en haar gevoel pleitte voor de man, dan hoefde zij zich maar te binnen te brengen hoe Janus met haar geleefd had en haar soms tot walgens toe uitgeput om haar koelheid te herwinnen en zich vol weerzin en mijn achting voor zichzelf berustend te slapen te leggen. In haar leven nooit weer een man die meer opmaakte dan hij inbracht, van tijd tot tijd het kotje inwalste voor dronkenschap en vechterij en die eiste dat ze voor altijd voor hem klaar zou staan als een onverzadelijke lusten hem prikkelde. Ze kon het verder alleen redden. Een goede man was even zeldzaam als een witte raaf.
Even naar het beeld kijken. Die, ja, witte raaf. Dan gaan we onder toe. Onze lieve Heer had haar al plagen genoeg toegezonden. Ze hoefde die niet vrijwillig met een heel grote te vermeerderen. Lindert, de kromme stumper, was haar oogappel. Al die zware jaren door had ze nooit een ogenblik geklaagd over de eindeloze zorgen die de kleine verminkte eiste. In tijden van ziekte trok zij dag en nacht met hem op en 10 maal haalde ze hem door haar onvermoeibare toewijding voor de poorten van de doodweg en kweekte het totaal verslapte, krachteloze kereltje als een broos kuikentje weer op van voren aan. Zij was niet sentimenteel, kon ruw en krachtig genoeg uitvallen en van zich afbijten als iets haar niet aanstond of iemand haar te na kwam, maar voor de kromme had zij een schrijende vertedering in haar hart en de enkele gedachte aan zijn rampzalige hulpeloosheid verzachtte haar streng, harddoorlijnd gezicht in een uitdrukking van louter goedheid en dienende liefde en haar koude grijze ogen konden het arme, gebroken, mismaakte kinderlijf warmen met de gloed van de diepste stralende moederlijkheid. En Lindert was haar verknocht met de hulpbehoevende aanhankelijkheid van een verwend en veel eisend diertje dat nooit ophield te vragen en nooit besefte hoeveel het gegeven werd.